is de die, wie ich noch jüngst gewohnt. Wie ich Fenster da durch das Pforte. Ich werd noch alles noch verlaten. Wo ist die van de couillon? Wo is die? Wie ich da langs de paden, langs de paden, langs het kanaal. De verstelling is afgelopen, wie me spreekt. Hoe is de tijd? Wie veel nog gingen naar de cinema? Wie wil nog zaten te vrij? Is de tijd? Ja. Oh, mijn ramp weer deze jongens en speur. No message goodbye. Onderwijs van Kwatsch, die schreef ik gelezen, improvisatie.